Een hele goede middag, mijn allerliefste Kuuskes en Kuus. Het is zoiets. Straks hebben we het gezien, een uurtje geleden. Een geweldig jeugdtrio met de jeugd. Hij hoort wel of jij voorop gewoon. Maar het gaat nou dan echt beginnen, na 2 jaar, geen prins te hebben. We hopen dat het lukt. Ik vraag uw aandacht en natuurlijk ook de stilte. En heel veel succes voor alle figuranten en de onthullingscommissie. Hij is terug. Experiment Druiprins. Het ziet er goed uit, collega. Ik denk Zeker. Dat hebben we goed gedaan. Nou, het heeft het... Maar even is wat wel anders. nodig, ja, dat het eens een keer goed kunt. Ja, even wat anders. Hè. Dit is ook ganz wat anders als gewoon lasagne in de oven schuiven of cappuccino maken. Ja, dat is helemaal waar. Maar ja, hij kwam meer bekijken. Maar het resultaat mocht er zien. Ja, dat vind ik ook. Oh. Het ziet er verdomme goed uit. Maar even denken, nou, wat hij de Kuus ook alweer gevraagd. Zo word je een prins. En de prins die moest kunnen zingen, die moest kunnen spreken, die moest kunnen dansen, feesten. Dat was nog, maar ik ben ik weet niet meer, ik ben vergeten. Moet een kapelse zien. Het moet een kapelse zien, dat zeker. Maar hij mag ook geen virus onder de leden hebben. Wel waar. En niet waar, want corona, ik kreeg er de shit van. Je moet het vastelovensvirus hebben. Oh, ja, dat moet, ja, goed. Maar met ze, al loopt hij een week te snotteren of is hij stroomziek, dat maakt me niks uit.
Maar ik bedoel het coronavirus. Ja, we willen nog niet nog een keer dat we dat kansje over moeten slaan. Hè? Geen vastgelopen, dat ga je niet. Nee, dat ga je hem niet weren. Dus we moeten de prins ook geen corona krijgen. Dus we moeten de wapenen. We moeten wapenen. We moeten wapenen. Ja. Dus, Wat hebben we daar allemaal gegeven? Wat moet er nog bij eigenlijk? we hebben hem een druppel bier gegeven in de spuit. Bier? Ja. Bier? Coronabier, dat maakt hem resistent met de vastelovend, collega. Oh, ja. Ja. Ja, we hebben hem ook Kapelse slagers in de kop gestampt. Ja, dat moet wel. Dan kunnen die hel zingen. Ah, dan blijft dat virus ook wel een beetje weg. Jo, dat zit dus allemaal in de nieuwe prins. Ja. Maar de boetekank hebben we er ook aan gedacht. Ja, weet je wel, de schoen en de sjaal van de Kuushoedkapel. Dan kunnen die als mondkapje Dat gebruiken. is goed gedacht, collega, goed gedacht. En kuzenknuppel erbij, weet je wel, de scepter, dat kunnen het virus wegmapen. Ja. Dat is ook... Nou, dan maak ik die cabine maar eens open, hè? Wacht, collega, wacht. We zijn professoren, we zijn geleerden. Wij pakken dat slum aan. Voor zo'n risicovol taakje hebben we een hele charmante assistente. Oh ja, dat is prima. Dus laten we die dat doen, is niet erg als die het krijgt. Nee, daarom. Is goed. Ja? Ja, prima. Ja, professors? En we willen heel graag dat stoel voor ons uit de cabine opmaakt, en dan komt daar uit de nieuwe heerser van de Kuus uit Kapel. Oh, dat liet me kei chic. Ik heb nog nooit zo'n prins van dichtbij gezien. Nou, dan is dit dan de eerste keer, hè? Oké. Nou, op commando. 3, 2, 1. Who let the dogs out? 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 Ik snap het. Zijn Kuus! Oh, wacht. Dit is helemaal niet goed. Dit is weer misgegaan. Suzelle, ik zei het toch? Zeg dat ik een derde been heb. Ja, maar dit is een echt bijn. Hij kunnen we niet bij de Kuus met aankomen. Dat ga je niet. Maar mijn spreuk dan? Welke spreuk? Oh, ben ik zo zat? Met drijbijn blijf ik zeker op de plaat. Alarm! Nee. Dat kunnen we niet maken. Ellen, geef dat keer al 2 pilsjes en laat hem uit. Maar waarom geen draai dan? Wie zo hè? Ja, op die bank kan ik gaan niet staan. Vooruit dan maar. Kom met. Elf, weg met de vent. Zo. Dat, Hoi jong. beste Kuusjes en Kuus, excuus voor een miskrom. Couveuse knobbel. Collega, het is fout gegaan, maar... Wie kent dat? Dat weet ik ook niet, maar laat eens even kijken. Wat zou er nog bij kunnen? Ik was aan het denken, hè. Misschien moeten we bij ons brouwsel een paar drumstuk erbij doen. Drumsticks? Nee? Oh, ja, dat zou zin zien. Maar ja, ik heb best wel honger. Geen drumsticks. Drumstokken, weet je wel, wie de fanfare ook heet. En dan kunnen we door met het virus verjagen. En een prins, die houdt geer op de kist. Dus, Oh, dat is een goede idee. Ik zal het eens even pakken. nee, geen veer. Geen... Wieso? Ja, dat staat dat heb ik gelezen in de gebruiksaanwijzing. Veer is, dat overdaad schaadt, collega. Oh. Ja, dan begint het al te koken en te roken. En dan begint, oh jee, Ja. dat komt dadelijk weer doen. Hallo? Ja, professors? Wil ik voor ons die cabine halen en daaruit de nieuwe prins van de Kuzenkapel. Ja, Doe maar maar. dat komt heel vooral goed. Ja. Is dat niet gevaarlijk? Oh, helemaal niet. Oh. Oh, Heel leuk dat je kind te hebben.
Prinsen, prins 1, prins 2. 2 prinsen, er is weer het mis gegaan, Kuus. Sorry. Ja. Ja, 2 prinsen tegelijk, dat ga je toch niet? Wie moet dat op de wagen? Ik dacht er gewoon van. Oh, ik hem. Echte broederliefde. Hé jongens, 2 prinsen, dat kan niet. Dat zussen nergens. Wel hoor, op een ras ook. Daar hebben ze nou ook 2. En wie ging het toch dan met de onthulling? Die kwamen gewoon uit de kast. Dat zal wel jongens, maar in Kapel, daar doen we dat niet. Geen 2 prinsen, dat zit er gewoon niet aan. De Kuus, die kan dat niet betalen, die betalen alles voor de prins. Dat geeft niet weer. Hey, maar als ik ziek ben, hè, Dan kan ik invallen. En als ik ziek ben, dan kan ik invallen. hey, Leuk bedacht, maar dat gaat hem niet weer. Nee. en wat is spreuk dan? Pieter Citroen. Welk kaartje? Pieter Citroen, hè? Als hij met de vaste loven 2 prinsen ziet, ja, dat kan. Maar als hij nuchter is, ziet er ook 2. Nee. En je moet ook eens denken, hè. Als je dan Frans, als hij ziet dat er 2 prinsen op de bühne staan, dan flikkert weer van de bühne af. Ja. Dat gaat je gegarandeerd mis. Ja, maar onze spreuk dan. Ja. Welke heb je dan? Met die 2 ververs als prins van Kapel vieren we vastenavond dubbel zwel. Leuk gevonden, maar helaas, nee, ga je hem niet weer. Door zo'n coronajaar willen we gewoon een normale prins, zeg maar. Ja. Ja, dan hoor je het op. Heel leuk, ik heb nog nooit zo'n normale prins gezien. Dat is toch weer. We moeten opletten wat we er allemaal in gooien. Ik denk het wel. Maar ik voel dat we er wel bijna zien. Ja, we komen in de buurt. Dit waren leuke kerels. Ja. Maar het is het net niet. We moeten nog wat meer knommelen en dan komen we er. Geen dromstokje meer. Maar als we er nou eens wat zangzoden in gooien. Zangzoort? Ja, Dan moesten we opletten met zangzoort. wieso? Nou, dan kies je dadelijk een prins die denkt dat hij pimpelmees is. Ja, en dan? Dan duidt de prins niks als pimpelen en hij schiet de ganse buurnonger. Oh, dat ook nog, ja. Nee, ik bedoel algemeen zangsoort. Want de prins die kent alle slagers. Die zingt die keihel en dan verjaagt het virus. En daarneven, ja, als hij dan nog zuiver en hel zingt, dan heeft hij zaal er ook nog van. Dan kunnen die ook nog genieten daarvan. Dat is ergens een goed idee, collega. Ja. Maar goeie zangsoort, waar heeft ze dat nou gehaald? Ja, bij Ebbes. Bij Ivar in de winkel. Nee, bij Sjaak. Daar hij nog zo over en ja, Koesje, die heeft er toch niks meer van nodig. Dus, Goed, dan gooi je dat soort van Ebbers er maar in. Zo. Is het gelukt? Ja. Het zit erin. Ja, nou, kom. Dat komt nog al goed te dat ding. kan wel goed te ding, ja. Ja. Dan zullen we, ja. En, Ja, professors. Wil ze de deur van de cabine openmaken? Kunt er dit keer niks gevaarlijks uit? Nee, Ah. de heerser van Kapel, de prins van de Kuus, die komt eruit en die kan verrekkers goed zingen. Let maar op. Die heb ik ook nog nooit gehad, een prins die goed kan zingen. Oké dan. Ben benieuwd. Gebukt en gelachen, vastelovend lot gewoon. Pas als de zon weer gaat schielen, weer een niet goed gedaan. Dit is van ons, dit blijft eeuwig bestaan. Geluk zingt hij om, mijn hart blijft hij jong. Hij wil ze, dit is goeie dood. En ik hoor me, links, rechts. Ja la la, ja la la, ja la la, la la la, ja la la, ja la la, ja la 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 la, ja la la, ja la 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 la. En hey, dit is goeie grond. Mijn allerliefste Kuuskes en Kuus. Lutje, wacht even, jong. Want, u kent ze wel goed zingen, maar
Maar toen is het toch veel te druk met de vasteloven. Toen moest optreden met de burgers. Toen heeft hij graag in een tijd voor. Luister, als onze gelegenheid kost als adjudant, hè, dan moet ik ook kennen als prins, of niet? Ja, maar toen is hij gewoon best gehad. Tegenslagen gehad. Toen is brand in de hut gehad. Ja, we hebben brand in de hut gehad en toen moesten we een paar maanden het huis uit. En toen hebben we bij John van Linden de tuin er gezet. Die heeft dus uit de brand geholpen. Oh, en wie beveelt dat? Ja, veel komkommers en een beetje kwel. Oh, en, Dat wel. Nou Ja, weer maar- alles goed? Ja, ik heb er wel een spreuken aan overgooien. Doe maar. Al fikte de keuken me af als prins Robig. Al fikte de keuken me af als prins Robig. Oké, zie je dat? Ja. Ik vind hem helemaal prima. Ik Dus ook. die keuken is hersteld. We kunnen die hoes goed versieren. Laat gaan. Ja, ik zou zeggen mensen, alles is klaar, het beer staat koud. Ik zou zeggen, kom eens kijken op de korenbloem in Durp. Huh? Wat? In Durp? Dat hij ze nou god nog net niet moeten zeggen. Ja, wieso? El, stuur de vent terug naar Durp. Zijn de deuren? Ja, de cabine. Weg met de vent. Oh, wat? Dat zijn de deuren. Jezus. Ik dacht dat we mij. Wie lang heeft dat soort van Sjaak van Ibbers eigenlijk gelegen? Volgens mij is Ja, dat... die zeiden dat het hartstikke goed was. Ze zeiden dat was prima. Het was zelfs 2 soorten zangsoort. 2 soorten zangsoort? Ja. 2 soorten zangsoort? En dan, Oh, dan nee, begint dat we ding weer te gaan roken. weer. Hoor, dan gaan we Oh, heen. gaan we weer. Bril op, Godmonde. bril op. Oh. Oh nee. Oh, zeg maar goed, Geet. De prins, de liefste voor het leven. De prins, de beste voor altijd. Dat gevoel dat mensen niet aan leven. Dat was ze nooit meer kwijt. En heeft ze dan een veer moeten laten. En Ja, Allingere mens. Ja, met allerleeste kusjes en kus. René, jong, dat gaat niet. Doe best eens een keer prins geweest. En nou, dat geen 2 keer. Dat zit er niet aan, René. Helaas. jongen, dat Ik dacht zo, corona is geweest. Haal nog eens een ooie rot uit dat vaat. En loop maar gewoon een wagen. Nee, dat zou de Kuus echt niet willen. Jongen. Mocht wel met een spreuk. Ik heb daar heel goed over nagedacht. Ja, Is het de goed? S, de S. Luister. Geer of niet Geer? Sheris is er weer. Hallo! René, dat is hartstikke schoon gebracht. Heel leuk bedacht, maar ik snap dat jij als burgers gaat extra publiciteit wilt genereren, onder de aandacht wilt komen. Lutger was net ook al heen, maar dat gaan we niet doen, jong. Nee, geen 2e keer. Du bent adjudant geweest, prins geweest, du bent zo'n vrije man, moest gewoon en storm als ze wils, als ze maar weer terug de cabine in geest, jong. Jammer. Maar helaas. Mensen, volgende week vrijdag LVK 22 niet vergeten. Hop, Weg hop. met de vent, weg dan met. Dan bent toch nog dat de woord moet hebben. Hè? Jo. Het is typisch Sheris, hè. Je hebt altijd gaat te moelen. Ah, ik merk, collega, het is toch wel allemaal lastig, hè? Hebben we nog een redmiddel? Een raadmiddel. Ja. Heb je het redmiddel. gehad? Ik heb nog apart gelachen. Ik heb nog een laatste redmiddel. Adellijk bloot. Ik heb adellijk bloot. Prins, adel, een ideale combinatie. Ah, zo zou ik wel zeggen, maar niet te veel, want dan hebben we daar een koning, hè? Hebben we daar een koning. Oké, ik zal het dus pakken. Klaar voor? Ja, Donder gewoon gaat in. ja, maar niet te veel. Oeh, Oh, dat is te veel. dat was een flinke kwakblauw. Nou. Zullen we ze maar weer op, hè? Ja? Ja. Hebben we 1, 2. Ellen! Ja, professors. Deur Ja, openmaken. maar. Ja. Komt in. Dicht, Ja. deur Deur open. open.
Hopelijk hebben we nou een goeie. Ja. Zo'n helje met de keuken aan de horizon en de rieten zang de schot, de meulenstol. Zo'n helje Non de jus. Ik heb het idee dat ik hier niet helemaal gewaardeerd weer even om. Ik voelde me al niet helemaal op mijn plek. Er stond een toren en er was geen pool. Dat leek 11 en niet te Zoes. Ik denk dat je hier gewoon weg moet. Want ik ga wel een spreuk klaar met Prins en Kapel. Nee, dankjewel. Maar Oh, jammer. Ik heb nog nooit zo'n blauwe prins gehad. dan doe je een blauwe prins gehad. Nee. Alle, kom maar met. We gaan natuurlijk samen dat ding in. Goed? Hier! En hij. Ik maak me geen gauw weg. En hij weg. Niet met een dorper. Oh. Wie kan dat nou zo fout zien, hoor? Ja, dat was adellijk bloed. Ja, ja. En adellijk bloed is? Deur. En welke kleur? Kak. Ja. Precies. Of hij heeft natuurlijk op de A67 gereden, dat bord gezien, en in plaats van aanslaag Dorp, aanslaag Panningen gepakt. Wat is dat? Wat is dat? Ah, het is toch allemaal niet zo gemakkelijk. We zullen eens een keer gek doen. Dan kijken wat er dan gebeurt. Doe eens gek. Ja, doe eens Doe gek. eens gek. Kom, we gooien er gewoon alles in. Wat? We gooien gewoon er alles in. Alles erin? Ja, alles erin. Ja, gewoon, ja. Nou, God zegene de greep. Ja. We gaan het goed Ellen. doen. Ellen, kom mee. Ja, professor. Deur openmaken? Nee. Wat? Nee. We gaan het anders doen. Eerst met helpen alles erin te gooien. Alles? Dit is onze laatste kans. Als het nou niks wordt, Ja, geen blauw meer. Kom geen op. blauw. We Nee. beginnen met dit. Veel groen. Doe maar Veel groen. Ja. Begin met groen. Ja. Het zout hebben we al gehad. Zullen we ook gaan? Ja, en nou, dit hè. En niet te veel geel, want Nee. dan worden we een zeikert. Ja, dat wil Ja, ik zeggen. Oh, wat? Een beetje oranje. Heel klein beetje. Maar als het lukt, hè. Oranje, Een beetje Als het gaat oranje. lukken, ja, als het gaat lukken, dan hebben we een prins die corona-proof is. Tikkeltje roze. En die dan veel op bij de Kuzelkapel, het kansio tam-tam maakt, hè. Dat gaat gebeuren. Prima. Zo is het, collega. Hebben we Oh, alles? gelukkig. Beetje Nou, rood nog? hebben we alles? Beetje zout er nog bij. Nee, niet te veel. Dat hebben we al gehad. Oh, hebben we gehad. Heel klein beetje. Zit alles erin, Ja. collega's? Ja. Ja, Kom. ding het. Kuusjes en kuus. We tellen samen af. 5, 11. En dan komt uit die machine de nieuwe heerser van de Kuus uit Kapel. We beginnen bij 11. Oh, 11, 10, 9, Zet de bril op. 8, 7, 6, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Mijn allerliefste kuusjes en kuus. Hij stijt te verrug, neem eens minder als onze doorluchtige hoogheid. Hij zit vol enthousiasme. Prins Johan de Eerste! Nou, een geweldige onthulling. Mijn complimenten weer, denk ik, van ik allemaal aan de onthullingscommissie. Alle figuranten, ze hebben weer het geweldigs en eind gehad. Ze hebben een experiment Druimprins tot een goed einde gebracht. Maar daarom gaan we ook heel snel hem voorzien van zijn attributen, zodat hij ook stijgt in volle ornaat onze doorluchtige hoogheid. Prins Johan de Eerste! En dat begint natuurlijk met dat prachtige, schoene, witte jasje, wat nou nog helemaal wit is, maar ongetwijfeld de komende weken een smetje opkomt, of een ander kleurtje, of een glaasje bier. Ik verzoek onze president Daan om het witte jasje aan te doen bij onze doorluchtige hoogheid. Prins Johan de Eerste! Dankjewel, Daan. Ja, het begint er al een beetje op te stalen. Maar natuurlijk mogen er nog dreitallen uit. En dat begint nou met die prachtige gouden ketting, hoe hoog opstijgt. Prins Kuus uit Kapel, die hij ook zeker met verven zal dragen. En hij voorop zal gaan met de Kuus uit Kapel in het seizoen 2023. En daarom verzoek ik ook onze president om hem die ketting om te hangen. Zodat er steeds meer een beetje prins wordt hij bij de Kuus uit Kapel. Ja, nog twee deel. Het allerlaatste natuurlijk, de prachtige steek. Dat we mogen zeker zien als hij door de zaal op dendert. En dat we kunnen zien, hey, daar moeten we achteraan, daar is het te doen. Daar wordt een feestje gebouwd. En dan als laatste natuurlijk de scepter met die rood-geel en groene linten. Die zal hem nog overhandigd worden door onze president Daan, zodat hij er helemaal compleet opstijgt. En klaar is om hij de vaste loven 2023 bij de Kuus uit Kapel weer op te gaan. Hij staat in volle naad. Ik vraag nog eindelijk hier een geweldig applaus voor niemand minder als onze eigen doorluchtige hoogheid, Prins Johan de Eerste! En je zag het al, de ontlading die kwam eruit weer hij uit die cabine kwam. Maar natuurlijk heeft hij ook zeker een schoen woordje voor ik klaar. Dus ik vraag u aandacht voor de allereerste schoenen. Wie ze woord die zullen gesproken worden tot alle kuusjes en kuus in de zaal. Ik vraag u aandacht voor onze doorluchtige hoogheid, Prins Johan de Eerste. Postermoor, dankjewel. Dat is jullie vast hoor je. Mijn allerliefste kuusjes en kuus. Dat heb ik allemaal gehoord, hè. Godverdomme, wat gaat er hier gebeuren? Non de tju. Daar staat ze dan. Een prachtige organisatie en dan zegt hij als de druimprins van de Kuus uit Kapel. Of alle ingrediënten goed zijn gevallen, dat gaan we de aankomende tijd wel allemaal merken. Maar dat zal ik allemaal zien. Een paar dingen die wil ik u even vertellen. Er zijn dagen in je leven, die vergeet ze nooit niet meer. Wow. 17 november, 21:57, de telefoon die ging. Ik koos het nummer niet. Ik pak de telefoon op. Daan Smollers, de Kuus uit Kapel. Mogen we even met een paar man langskomen. En wat er dan door die liefheid, dat kan ik met geen pen beschrijven. Echt niet. Echt niet. Ik heb zin in de boven gejaagd. Ik zeg, ik zat er met de werkleider aan. De gansavond gewerkt bij Loek aan Desiree Bouten. Ik heb me gedoucht. En een paar minuten voor 10 of 12, ik weet het ga niet meer. Er stond een delegatie van de Kuus op mijn, aan de deur.
de deur opgemaakt. Ik kan niks zeggen, ik razel wie ik weg. En nou nog steeds. Dat meen ik echt hoor. Ik heb 3 dagen niet geslapen. Echt hoor, 3 dagen. En in het weekend, daar kwam het besef. Ja, wat gebeurt met dit? Ja, ik kan er oren over vertellen, maar dat gaan we niet doen. Echt niet. En dan komen de leuke dingen daarna. Echt hoor, dat is prachtig. Dan komt er niet een adjudant Frans, die komt bij die bezoek en daar hebben we ja, over verschillende dingen. Daar protsen over en dan gaan ze dingen metmaken, dan gaan ze in de steek passen, dan gaan ze kleier passen. Dat is echt hoor, geweldig. Echt hoor, dat meen ik echt. Maar dan bezinkt dat allemaal een beetje. En dan gaan ze er naartoe leven. Ja, wat gaat vandaag gebeuren? Er zijn mensen die rooien die de naam. En er staat één in de zaal. Er staat hier recht voor mij. Die dat eerste rooien. Danny van Katwijk. Dat meen ik echt wel. Die heeft de eerste mijn naam genoemd. Maar ja, ik lul er gewoon overheen. Want ja, die gaan toch altijd op vakantie. Dus die heeft er niks van metgekregen. Maar we hebben er allemaal ontzettend veel zin in. Ik ga aansluiten met mijn spreuk. En dat doen we allemaal 2 keer. En ik hoop dat je hem goed verstaat allemaal. Leef en geniet, zo maken we samen de vastelovend compleet. Nog 1 keer. Leef en geniet, zo maken we allemaal, zo maken we samen de vastelovend compleet. Sorry. Dankjewel, Zine doorluchtige hoogheid, prins Johan I. Dus toen we samen gedeeld is hij die verhaal wie de afgelopen weken is mogen beleven. Samen natuurlijk met Cindy en ook ja, de kinderen die weten het pas. Nog niet allemaal. Ja, ze weten het nou wel, want ze staan honger. Maar hij zei het al, hij heeft Cindy naar boven gejaagd. Maar nu willen we die ook hier hij naar boven halen. Dus ik vraag hier de butenmars voor de vrouw van onze doorluchtige hoogheid, prins Johan I, Cindy. Maar ook voor de kinderen Jur, Zen en Kee. De butenmars alstublieft. Ja, het plaatje is compleet. De steun die zal komen van zijn vrouw en kinderen om deze schoene prachtige tijd door te loodsen. En daarom ook natuurlijk overhandigd door onze president Daan en Buske Bloemen voor Cindy. Wat er natuurlijk ook bij huurt. Ja, dan hebben we nog één ding te doen voordat het echt daadwerkelijk gas kan geven. Dat is de uitreiking van de tombola. Alle bonnen zijn verkocht. De winnende prijs, dat is het leutje met deze afbeelding erop. Ik weet niet of iedereen het heel goed kan zien. Er staat een beetje het experiment op met ja, linksboven hangt. Hij is er ook maar één van. Dus ik wil je vragen, degene die dit bunkje heet, of je zich even kan melden, wachten we even aan de zijkant. Zo kan de prijs in ontvangst nemen, overhandigd door onze doorluchtige hoogheid, prins Johan I.
even ophalen. Dit was zo'n zwaar pakket. Net er nog ergens onderscheid of hij is in het experiment misschien verdwenen. Nee, dat komt meteen. De prijs van de winnende tombola zal overhandigd worden door onze doorluchtige hoogheid, prins Johan I. Ja, zoals gezegd is het dan dadelijk tijd voor echt gas te gaan geven. Het officiële gedeelte, hij op de bühne, gaan wij afsluiten. We gaan er met z'n allen een schoen viertje van maken. We hopen nog vandaag natuurlijk nog lang te zien. Of een van de komende weken hij bij alles activiteiten van de Kuus Oetkapel. Eén ding geef ik je met. Het is een gegeven, vastelovend moesten beleven. Alaf! Laat de zacht